Hi guys! Holy. Nou, vandaag zijn wij bij de Dog Truck Burgers en Corn Dogs. Dus ja, we hebben net besteld, we gaan zo even raten. En ik ben hier met mijn beste vriendin Shali Vienna. Mijn beste vriendin Shiani. Dus ja, we komen zo terug wanneer het eten is. Toch maar? Ja. Dus we hebben het eten gekregen en we gaan nu lekker eten. We hebben, wat was deze? Cheetos toch? Ja, deze Cheetos. Wat was deze? Ook weer? Ik weet niet, maar we hebben een andere, deze met saus erop, I don't know. Ook een classic met sausage, dus met worst en een classic met cheese, dus met kaas. En burgers, that's it. Classic. Gaan we door de helft? Ja, gewoon Wat die boek kom ik hebben eerst. Ik ga eerst doen dan. Oké, reaction. 3, 2, 1. Het is lekker. Nou, ik ga nog een hapje van deze. Lekker. Oh my god. Top. Zij hebben al geen burger. Oh ja, we hebben ook nog die. Nou, ik ga nu naar mijn burger. Is dat überhaupt mijn burger? Ja. Nou, ik heb een beef met kaas. Nou, 3, 2, 1. Ik ken ook ken. Hij is echt lekker. Echt lekker. Chicken burger en die vindt ze ook echt heel lekker. Kijk die kaas helemaal vallen. En? She doesn't like it. Middelmatig. Bij jullie ook zo. Zo. Zij vindt hem niet lekker. En wanneer zij hem niet lekker vindt, vind ik hem soms wel lekker, maar soms weer niet. Dus dan maakt ze mij heel bang. Deze is lekker, guys. Het ziet er ook niet echt lekker uit. What the helly? Ja, dus tot de volgende keer. Bye. Bye. Ze is het zat. Ze wil naar huis. Ze heeft buikpijn. Maar ja, het is gewoon joh. Ik ga niet meer naar de eerste kleren volgen meer hoor. Dus ja. Daar is mijn 6 lastig Beat up the pussy, I'm on her bitch. Mercy rope. Beat up the pussy, I'm on her bitch. Mercy rope. Beat up the pussy, I'm on her bitch. Mercy rope.